Cambuur kregen juist een visite van RKC Waalwijk. Een verslag van Andor Faber. De Rijn komt mij bakken uit de hemel, maar daar loopt Cambuur hem niet van aan. Want bij een van de eerste hoekskoppen van de wedstrijd komt de bal voor de voeten van Kevin van Kippersluis. Die houdt de voorzet op Karim Rossi. En hij maakt het zijn 5e competitiedoelpunt van het seizoen. Hij kan het dus echt als hij in de basis staat, Karim Rossi. Met een echte spitsengoal hier bij de tweede peel. RKC voetballt ook wel aardig mee en krijgt ook wel kansjes, zoals hier met Dylan Sijs. Hij staat volslijn vrij bij de tweede peel en shit, maar de redding is van Cambuurkeeper Xavier Maus. Dan bad er een skoft net zo volle, gaan we naar de tweede helft en daarin komt Cambuur weer goed uit de klaarkamer. Het is Kevin van Kippersluis met zijn tweede assist op Justin Mathieu die hier de 2-0 binnen zit. De wedstrijd is in de tweede helft nog geen 12 minuten oud of Cambuur komt op een 2-0 vastsprong. In RKC Waalwijk. Justin Mathieu met zijn tweede treffer van het seizoen. Dan breekt het jaloeren van Cambuurkeeper Mauzon. Hier is hij belangrijk met een redding op het schot van Sijs. En zelfs de eigen verdiereners beginnen het Maus dreig te maken. Want let op, Emanuel en Bende wil je de bal weer omkoppen. Dat dochter vierste kwart, Kevin Vermeulen zit ertussen. Maar Maus is op 10 uit zijn goal om de 2-1 vat te komen. En Maus die kan nog meer uitblinken, want het is RKC dat nog meer druk zet. Hier krijgt Kevin Vermeulen de bal wat gelokken voor de voeten. En let op, wat een geweldige redding. Dan moet er nog een keer in actie komen. Hij gooit hem voor de bal. Maar Maus zwaagt ervoor dat Cambuur de 0 houdt. Op een counter binnen de layout is dan ook nog gevaarlijk. Zo krijgt Isaac Calon hier de kans om de wedstrijd definitief te beslissen. Maar ja, een nette missen kans liek het. Hij mist hem vol, Calon. In de slotfase komt RKC er dan nog 1 keer uit over de rechterkant. De voorzet komt bij Jari Koenraad. Maar het is op een Maus die de held van de tweede helft wordt. Met dank aan hem wint Cambuur de thuiswedstrijd in RKC met 2-0. We houden 0. Maus keept een wereldpot. En ik denk als je het zelf goed uitspeelt dat je misschien nog 4-0 kan maken. Maar 2-0 dik tevreden. Het spel wat vandaag denk ik in het begin zeker goed was. En daar hebben we ook heel veel aan gewerkt. En nu komt er ook in grotere fases van wedstrijden komt het eruit.